Pretpark de Valkenier, gelegen in Valkenburg, Limburg, bestaat dit jaar al 80 jaar. We hebben diverse attracties. We hebben achtbaan, een reuzenrad. We hebben ook een waterglijbaan. Daar kunnen ze met de bootjes een glijbaan af. We hebben de zwaantjes. Daar kunnen ze mee rondfietsen op onze vijver. We komen hier graag omdat hier veel attracties zijn. We zijn al op de paardjes geweest, in de achtbaan, in het spookhuis, in de raket, op die bootjes erachter, in de zwanen. En nu waren we ijsje eten. We hebben ook dit jaar een nieuwe attractie. Dat is het Sprookjesbos met bewegende figuren en een sprekende boom. Die vertelt een verhaaltje. Hé, iemand heeft van ons eten gesnoept, zei de kleinste dwerg. Natuurlijk kunnen de kinderen zich ook amuseren met slecht weer. We hebben namelijk ook een binnenspeeltuin. En daar kunnen ze lekker in klimmen, klauteren en in de ballenbak spelen. We zijn een gezellig familiepark voor jong en oud. Voor kinderen van 2 tot en met 12 jaar. En de ouders en de opa's en oma's die kunnen ook genieten op het terrasje en lekker een kopje koffie drinken. Hier in de Valkenier vind ik het wel tof omdat je wel kunt vrij rondlopen en kunt van alles doen. Ja, we komen hier heel graag. Ja. Het is een heel leuk park. Ja. Veel te doen. Ja. En gezellig. Ja. De Valkenier is heel erg fijn.